Vorig jaar heeft hij ons echt, ja, op sommige momenten nog wel een beetje pijn gedaan. Hij was bijna ongrijpbaar soms voor ons. En laten we hopen dat hij dat nou voor ons doet bij de anderen. We gaan genieten van zijn magie, van zijn behendigheid en van zijn snelheid. Amsterdam, hier is hij. Voor de eerste keer op het grote open dagfeest. Jullie applaus. Miralem Suriname. Ik kan jullie vertellen, en dat vind ik alleen maar top van deze jongens. Ze zijn gewend om in stadions te spelen, 50, 60, 70, 100.000 mensen, dat maakt niet uit. Maar op een podium staan en vragen beantwoorden, dat is het ergste wat je een voetballer kan aandoen. Dus doen we het hem gewoon aan vandaag. We stellen hem 1 vraag. We zeggen natuurlijk dat hij hartstikke welkom is bij Ajax. Welkom at Ajax at this moment. And tell me, Miralem, are you fit already for the season? And what do you expect for this season? Yeah, I'm fit for next season, and I want to take title with Ajax. I'm sure we have a good team, and that's all. What do you expect? Yeah, only title, nothing else. Okay, you made a promise. You keep your promise. Geef hem een geweldig welkomstapplaus, jongens, op deze open dag. Amsterdam, laat je horen!